het leven van Dave Dekker. Hoe zag dat eruit voordat je eigenlijk ging zingen? Gewoon naar school, naar de basisschool en gewoon voetballen en gewoon wat ieder kind eigenlijk deed, altijd op straat. Ik was altijd op straat en altijd met de hond buiten lopen of spelen of zo. Ik was wel een beetje een rat hoor, echt waar. Misschien nog steeds, maar ik was echt een rat. Want bijvoorbeeld, weet ik veel, bij mij in de buurt heb je bijvoorbeeld een industriegebied en dan pakte ik een steentje en dan kun je bijvoorbeeld een ruitje in of zo. Weet je wel, bij het industriegebied. Want dat is allemaal toch leeg, dacht ik. Ja, ik was vroeger ook best wel een gek kind, want ik ging dan stonden auto's naast elkaar. Maar echt maar zo'n klein stukje. En dan ging ik bijvoorbeeld met mijn fietsen tussendoor en dan zaten aan allebei zo'n streep, weet je wel. En dan moest mijn vader weer betalen, omdat de auto weer kapot was en zo. Dus... Heb je vaak inderdaad dat soort ellende gehad? Nou, ik heb geen ellende gehad. Mijn vader, ja, die moest betalen. Ja, want je ouders, hebben die een moeilijk kind aan jou gehad vroeger? Nou, niet echt hoor, maar ik was gewoon echt heel veel met kattenkwaad bezig en heel veel buiten. Ik klom op daken enzovoort en heel veel voetballen en heel veel ruiten ingeschoten enzovoort. Nou, ik was druk en ik was best wel gek eigenlijk. Nog steeds wel een beetje. Siske de Rat de Musical, daar ben je toen uitgekozen uit heel veel mensen, uit een van de vele Siskes. Ja, zeker weten. Ik heb ook de première gedaan voor de Koningin. Dat was echt leuk. Hoe beleef je zoiets? Ja, ik was 10, dus ik wist eigenlijk wel wat ik deed, maar nog niet echt geforceerd zoals nu natuurlijk. Ja, want hoe oud ben je nu, Dave? Ik ben 15.